hier TV ano lafo. Temi lo ba poco disfalak yung ay even luisteren naar die pokoe, dan ga ik beginnen. Jullie kunnen even dansen. Wala ko na hirap pokoe dis. Goedemiddag. Leun nooit op mensen. Inalibi inom leun op sma. Mo lero aan sani desma sa a probleem. Sa e denk taki de leun op familie. If mi nek net takangami. Hey hati. If you brother no wan bemoei lang hey am hat you. If you tante no lop you. Imurak. No, no spade sarat ilalibi. Yum lop you srefi. Love is begin by yourself. In begin lop you srefi in alibi. Dat je lop je srefi in alibi. Dan ga je bereiken wat je wil in je leven. Je gaat je doel bereiken. Ook al weet je dat sma eja rusu. Sma emataki. Te asanego. Walo sma eurak. Tanego. Walo ma efene leuk. Maar in alibi inom gi abrato. Zolang je isap tak je hebt 10 schone vingers, moet je niet druk maken met mensen wat ze over jou willen denken. Wat ze over jou willen zeggen. Wat ze over jou denken te doen of willen doen. Maak je niet druk daaromtrent. God is my provider. En asadat me take altijd. Ja? Talang ami firif kom chi live dat me kom praten chi informatie. Na des ma die wan begrijp me en sa wan begrijp me en de wan sa no wan begrijp me. Because don't tapadak is jullie zaak. If you don't begrijp me today, you can begrijp me tomorrow. If you know want verstaan me today, tomorrow you say verstaan me. That me talkie. You know? If you don't love me today, you say love me tomorrow. If you don't want love me to, de man botaki, middle finger voor jou. Maak je niet druk. Je hoort je bezig naar een kulturu. Maar dat nou want taki dat je geen normaal mens bent. Je bent een normaal mens als velen. Die fout moeten jullie niet maken. Ano de Clara Ketty, nanga wa losot prang e meka de tak yuna wamang. Te yuna wamang atan tak yuna wamang. Lek famide ja mina flow minoma apwant minoma trowa umasma mina wamang en mota wamang. En wamang no chawa ne wa tak yuna wamang im de wamang nanga bewijs. Im de wamanengre im abi tampe, wamanengre im abi warde sayuan in alibi. Lek manengre te imo fo bigi, imo fo non bigi da idawan baka planga. Te yawa manengre iwan tak bigim abi ambra im abi ppk im abi boto im abi ya im abalasani in alibi. Dan pas ben je een man. Maar niet een man die continu spantoris geeft, heb je later geen bewijs. Begrijp je? Dus samen doe je met power de manengre nga desma. Sa meestal ik denk negatief abrawan trawang. De moro wans matewe takwans masani. En daar ben ik taki begin te yo bigi wansani fudu. Dana esi fulong. Begin fulong na esi waka. Voor de Nederlanders, als je iets wil bereiken in het leven, moet je eerst kruipen. Je ziet als baby's beginnen toch? Anderen kruipen op hun billetjes. En dan pas op de knieën. En de kruipen gelijk. Misschien met de benen, 2 benen gelijk en billetje boven. Zo is het leven. En waarom ik zeg dat ik met dit onderwerp naar buiten wil komen? Omdat velen het niet begrijpen. Dan ga ik praten over de hulpzoekende. Asansa de kar profosu, miko weri fa sandati. Na mina profosu, sa alalise pour dede na watra. Weda mo bige teigu tak suma o dede no. Reden waarom mi no ma play profosu alalisi. Ja, mi no ma play profosu alalisi. Dat mi play profosu, dat fakuru dana stank verdank. En ik ben blij dat in alibi, dat de matak langa libi langa shisani. En omoro ye kombiji, omoro ye kombiji je leer sap libisma. En te je leer sap libisma, dat te je op een bepaalde systeem voor libi dat gaan mensen je haten, het is niet erg. Ik zeg het altijd, ik loop dit met de verwachting in mijn leven dat mensen van mij moeten houden. Ik ben het meest gehate persoon, ik vind het niet erg.
Ik was laatst op dorp en ik sprak iets over de politiek. Toen heeft iemand me aangesproken dat meneer Flo, Inesje om eens mij tegen. Je moet wat doen aan je manieren. Je moet wat doen aan je manieren, want vele mensen haten je. Ik moet wat doen aan mijn manier omdat mensen me haten. En ik haat mezelf niet. Wat is daarvan verkeerd? Wat moet ik doen als mensen niet van me houden? Moet ik huilen? De mensen die van me houden is een automatisme. De mensen die niet van jou houden is ook een automatisme. Loop niet met het idee dat mensen van jou moeten houden. God moet van je houden na de bigis masa echariu. Alades masa is stress tide. Tak familie no lobunu. Tak brada no lobunu. Tak sano lobunu. Utek milek voorbeeld. Je moet ka hebben met mensen die het met je menen. En scheid hebben met mensen die het ook niet met jou menen. En een big up naar de mensen die van je houden. Loop niet met het idee, omdat je broer niet van je houdt. Dan ga je zitten huilen. Loop niet met het idee, omdat je moeder je niet wil zien. Dan ga je zitten huilen. Loop niet met het idee, dat je broer, je tante, je zus, je nicht, je familieleden jou als een dweil willen zien terwijl je 10 keer beter dan ze hebt. Dan ga je zitten piekeren. Stoppen jullie mensen. Sta op vanaf vandaag. Loop usrefi. Loop usrefi. En daarom mi etake ala de taki mino aprespecti was masa dede une verstang. Was masa dede mine skoif di dede wagite me remi waga strati. Te famiri dede beinam ne gaberi mine go. Omdat unu libisma te was ma dede in a libi. Te ulas wa famiri in a libi. Dat zou we doen. Dat adida do saptak wap eenheid. Saka saka. Het is niet goed. Te je apwa no toe, tesma e konja na mi, is iets dat ik vaker heb opgemerkt. Iets dat ik vaker heb opgemerkt. Tesma e konja so kon suku yepi. Trasma na bigisma, desma no ma waka. No wan tante, no wan nicht, no wan ching ne kon steun ding. Ik had laatst een geval hier. A bigisma moest waka. Go tetapa uku. No wan sma no devu steuning. Sma eko wasi so lazy. As masa des Hollands ma vooral e denk dat de Hollands masa lop de familie jasranang. Dat de send money kon die familie e denk dat mijn neefje houdt van me. Mijn zus houdt van me. Alleen maar rommel. Tere kon jak badale si dat de no lop ding. Ajers des man ap familie. Desma e suku te esma e suku yepi. Mek asma las libi. Mek asma dede. Jo schrik weer de overlijdensberichten. En er geliefde neef, bij ons was hij goed. En bij God is hij meer beter daar. Zo'n rommel na een rommel dat hij. Fos libisma e wakananga denki tak trasma ons lopding. Jullie moeten leren om als mij te leven. Als mensen niet van je willen houden, fuck zelf. Mek de jan stronterij. In het leven moeten jullie niet verwachten dat mensen van jullie moeten houden. Als mensen je willen haten, is het hun kazak. Als mensen niet van je houden, is het hun kazak. Jij moet van je houden. Jij moet van jezelf houden. Je moet jezelf onderhouden als mens. Probeer altijd fris te zijn. Probeer altijd oprecht te zijn. Probeer altijd netjes te lopen over straat. Dat is de beste liefde dat je zelf kan geven. Maar loop niet met het idee omdat je broer niet van je houdt. Loop niet met het idee dat je nicht niet van je houdt. Loop niet met het idee omdat je mensen steunt. En de dag dat je steun nodig hebt, staat niemand van je klaar. Stoppen jullie ermee. Leven jullie als mij. Kan hebben met families. Scheid hebben met buurman. Scheid hebben met buurvrouw. Scheid hebben met zus. Scheid hebben met broers. Degene die bij jou willen zijn. Degene die van jou afhankelijk willen zijn. Die liefde in jou zien. Je moet ze waarderen. Familie is iets dat uit een buik komt. Maar familie bestaat niet. Is dat zijn familie? As masa eli bibu na ngayu. Usap sana familie? As masa eli van mee na ngayu te yu de na notu. Usap sana familie? As masa asa e mene na ngayu te yu de na sikibedi. Usap sana familie? Familie na asma sang te yu apwa notu, i apwa kholu fa nodu, ye goneng e yepyu. Ma familie ano asan sawe waka e denki tak we libilek brada. So tu strand brada. Brada,
Yuna was man af de in wan bere. Ano asref man of uit asref pa ook mopo. Alleen het feit dat je mati elibi bunanga you. Ab mati dat na you brada. Alleen het feit dat asa dat elibi bunanga you na you sa. Maar gaan jullie AUB niet leunen op anderen. Het is niet goed. Laat mensen je haten. Love yourself. Laat mensen negatief over je denken. Loop je schreefie. Ik merk het hier op tijdens mijn werk. Tenminste, maar ik consolatie jaso. Dat mijn actie heeft de nap no een neef. Of een nek voor trui. Je hebt de trui een kerbas. Wat dat op de ede. De no abi. Sma ik kon je na mi. Je schrik je voor shitak jongen. No one man is steun. Mi be op een prisiri jaso. Laat dat de familie kan wrak nap tapum ne nyam fun ne drink funu. Mi mek moeite na wan brada jaso. No wan familie no kon steuning. Maar mek abende tak a brada bende jaso na mi. Da wan san be sanangeng. Wan man keri be fadong. Abe fadong na grong. A her familie bo bos konja. A her familie bo konja. Mateu ap de udena no tu. Kari masra Jezus ne. Jezus schreef ne kok na pangoja. Mensen moeten jullie niet komen vertellen dat ze in levende leven. Geestelijk waren ze hier bij jullie aanwezig. Het is niet goed. Het is niet waar. Tego steun wasma. Im steun asma nanga yu her ati. Tego yep wasma nanga wan notu im yep nanga yu her ati. Maar asan dat mensen daki een ontbreek in awinti geloof. En daarom ik mensen dat wat toe bonumang e play walok ka zogenaamde geestelijke leiders en leg walok koeterwals uit. En je hebt een groep sa e proberi fuchar a orde ko in a winti systeem. Je hebt een groep sa e probeer fuchar ordening in a winti geloof. A mooi winti geloof sa u abi. En je hebt een groep baka sa e wakana walok ka grootheid wan sin. Alsof ze beter zijn dan anderen. Nee. Mine kosno wa obiamang. Mine kosno wa bonumang. Maar ik heb overal bepaalde gedrag. A gedrag samang e vier je schreef te de jere tak de apwa winti. A gedrag vast maar e vertoonding te de jere tak de apwa e de winti. A opstellen vast maar e stelde op te de jere tak na afodu e bara de tapu per nas obja. Zo ka. Alleen maar rommels. Zo rommel. Lobu schreef je toe daar Libi. Dat is belangrijk voor mij. En daarom ik tegen is mataki suku eleng aini okobafu. Na sore bigis ma be kotwa nongo. Dus van een mug maak men een olifant. Dat ik jullie uitleggen waarom ik een beetje fel naar buiten wil komen. Soms zijn mensen hulpzoekende. De persoon, als ma waka 1000 bonumang. Als ma waka 100 bonumang. Als ma pay ome dusu euro. Als ma pay ome miljoen SRD. Als ma waka bijna alane bonu kampu voor grond tapu. Dat is ma beland na you. Dat is je soort desma. Als stap 1, stap 2, stap 3. Dat is mano wan versta asan dati. Des mano sabitaki begin fulong na esesi waka. Te you denanga wan siki futu. If nasma wish you. Of nasma make moeite paitin pasidua ogrinanga you. Dat you loon to bepaalde prijs dat te anotu te you no fen yepi. Dat te you kona wasma sa oleri taki. Begin fulong na esi waka, dat is mijn kies atibrong. Maar tenego na desma, pe otei tak vrouw ik na spang, ik heb paya bigi money disi. Ik heb paya me 1000 euro, ik heb die 3000 euro. Met tegi vrouw yo waka baka, vrouw met tegi mo sreka pa winti jiu. Vrouw mo sreka famir ma obyaji. Vrouw ina spang bena wa mu yo win lotto. Vrouw ina spang. Yoshitak imasra odrai kombaka. Vrouw ina vuspang. Yoshitak yong mo lusa boy via strafu. Vrouw ina vusbeka lak ome money Jimmy. So rommel. Dat willen de mensen meestal horen. Het is niet goed. Het is helemaal niet goed. Lek van dat ja, ik ben ook geen koekje.
Maar ik probeer op mezelf te letten. Alvorens mij, mensen mij belachelijk willen maken, moeten ze het beter dan mij hebben. Niemand kan mij vriendje roepen. Je hebt de ruimte niet. Niemand kan me leeglopen roepen. Je hebt de ruimte niet. Niemand kan me zeggen dat ik geen bestaan heb in het leven. Je hebt de ruimte niet. Mijn rijkdom is mijn verstand. En met mijn verstand heb ik bereikt in mijn leven wat ik wilde. Zonder te bedelen. Zonder afhankelijk te zijn van familieleden. Zonder afhankelijk te zijn dat als mensen me zien aankomen, dan gaan ze uit mijn buurt dat ik kon biggie money bakken. Ik kon biggie soft bakken. Nobody. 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 Smaneko was na me. Dat me bouw een studie op Ellen money na patiënten voor me. Omdat misschien dat een patiënt zijn economie en weer een biggie kitty. Of misschien dat een patiënt economie. Dat misschien dat een patiënt aben boom. Dat me bouw een studie voor leen 10.000 euro na smananga de soort dat. Ik doe het niet. Desnoods minja alleen sanga zo toe. Desnoods minja alleen sanga watra. Maar mijn one make libis maar veel stof aan tapu. En daarom heb ik geleerd om goed op mezelf te letten. Alvorens je eigenlijk zaken wil doen om neer te kijken naar een ander, moet je eerst proberen om prioriteiten te stellen in het leven. Ik ervaar bepaalde dingen in mijn werk. Mensen bellen me. Meneer Flo, ik zit met zo'n probleem. Gaat u me kunnen helpen? Ik zeg mevrouw, het probleem wat u daar naar voren aankaart voor mij. Er is altijd hoop in het leven. Maar probeer te werken aan je mentaliteit. Probeer te zoeken dat fout bij jezelf. En de meeste mensen die neerkijken naar een andere toe, zijn blind om te kijken, wat heb ik verkeerd gedaan in het leven dat ik vandaag aan de dag zo ben geworden. Waarom is men bang om een terugblik te doen? Hoe je hebt geleefd in je jonge jaren. Wat je hebt gedaan met andere mensen in je leven. En als bepaalde mensen hebben heel veel negatieve dingen gedaan in het leven. Met anderen. Lek wisi. Mek krooi. Doe ogri na nga trawang. Dat te ayuru doro fu pai. Dat de lonko na yulek obiamang. Dat de lonko bijvoorbeeld na wabonu kampu. Dat de sade wani. Dat abonu ma mustover. Dat de wantaka obiamang mustover. Dat de wantaki walosma e du ogri. Dat de du ogri. Dat de pot de fesilek de no du ogri. Na lek des masa ekbo latina uroka dat de pot de fesilek de doro fruku. Precies zo ade. Lek van de ja in Alibi. Ik kan een grote bek opzetten. Hoe sap sana ogri sami ben do? If je lul me priti ka ede. Maar mino ko lul you. Dat na o ino sto ogri sami ben do. Hoe sap sana tra ogri sami ben do? Isap sami de mi hobby? Hallo schattenboot, kippenboot, moerboot. Dat was mijn ogri. Mano man surfinga na mi tapu. Tak flow do disi flow do dati. Minap kerki fanodu. Fugo na gado fu chafrant woord to go na gado. Fu wasan sami no do. En daarom meki teji tak desma en longo na kerki. Tereng ba wisi. Tereng ba do ome ogri. Vernietig trouwang. Tekis ma vrouw. Tekis mamang. Du ogri na nga trawa ina libi. Du ogri na nga de Egypt ching. Wis de Egypt brada. Tai e de winti fu famiri. Pai tim pasi de Egypt neef. Kartra makra. Spikri na bong. Dat de des do den kon biggie. Dat kan de des do no in rolstoel. Dat de pot de fesilek Judas. Blek nooit de du ogri. Wat hebben jullie gedaan met jullie jonge jaren? Wat hebben jullie gedaan? Doe bij jere taku aba ede winti. Saudu, doe jere tak na apernas obja e barno tapu.
Sayudu di yu yere taki abigi pa winti va famiri na yuta pe bari. Sayudu. I domineersma. Misbruiksma. Nanga akrachti sagado abi. Nanga akrachti sagado junu. Dat tire na di tono ma kot lukumoro. To ai breni. Tono ma shimoro. Dat we sukwa slachtoffer. U denk tak na tewa bonu kapu spang. Dat wat tak anos pot roka me poti. Mina otente bua. Mine du hastok roko jisma. Mine du hastok sanjisma. Asan sa mi mus doji you. Na dat mi mus doji you. Ik zeg het elke dag. In a winti bribi. Als jouw schoenmaat maat 42 is, ga ik geen 36 voor jou kunnen aandoen. Als jouw maatschoen, jouw schoenenmaat, maat 50 is, ga ik geen 60 voor u kunnen aandoen. Het winti geloof, weet je wat het winti geloof is? Wat bij jou pas moet je doen. Het winti geloof is geen afkijken wat je hebt gezien bij je ander. Het winti geloof is je eigen ontwerp die je ontworpen hebt dat bij jou past. Dat is het stukje in het winti geloof. En Teushi dat is samen kwam tra kimona, een model van kimona visa. Maar je sap zeide emek a kimona, solis na wan drink, solis na wan boskopu. Je gwego weer a kimona dat hij het staatje niet. Je jers koyan die banda koiti. And you tell them ching meaning. Je go weer a kimona of je shiwa ingilinga na you brother. Ma a ingilinga sama dukane amapot wam ching hartje ne sei. Ja, bigay, ifentak ilukwan sani het afkijkerij in het winti geloof moeten jullie achterwege leren te laten. A winti bribi ano afkijkerij. A winti bribi na a wirisa yumus wasi. Na dat yumus wasi. A winti bribi na sansa e pas na you. Na dat moest kon met you. Maar vaak genoeg, weet je waarom je vaak met mensen in discussies gaat? If me moest praten you na een reïncarnatie, dan me moest praten you na een reïncarnatie. If me moest cha you go na liba, go wasi, dan na you me moest cha go wasi na liba. En omdat atrama shitak me cha you go na liba, dan vind ik abe leuk en wanga liba toe. Het staat jou niet. You moest go was na kriki. You moest wasi mindra jari. You moest was wan traso tu wiri. En daarom ik met tegen dat kwa tu bonumang sa ekosmi. Trawana baby poeder de potilek pemba. De bonumang sa epir de bek. Sa e lever commentaar tak flow nap chimboy. Tak mina baka planga fu obia. Tak flow na kotokoy boy fu trade. Flow no kisleri. Na de kaleri sa ukisi. Mekwe puru stub lekwe dualo kadondo sani. Na de leri, omdat na de sem kado leri. Voor grandpa be wisi. Voor oma be kroi. Voor grandpa be wasisma nga pepre. Na de sem rommel dat u tek over. Na ngau leri. We tak kromanti da we wisi. We tak luwangu. Da we tai libisma. We du ogri we fetif bere winti. We taki pa winti tongo, dat we boel. Alla soort rommel, dat we koluku flow, dat we temi tak flow sabi. Meneer Dusani, sa an of you. Als je iets voor iemand moet doen, moet je doen wat bij de persoon past. If you must was tapas telatsi, dat je omu kong, dat je omu shitake was tapas telatsi, de omu eja rusu. I omu musu wasa grong anon wasa pastelatsi. Suku eleng aini oko bafu. Is niet voor jou weggelegd. Het winti geloof is passen en meten. Het winti geloof is niet wat jullie denken. If me mekwa obia bangi, ja winti voor you. Da a bangi voor you sami meki. Mus abi wan fodu teken net tapu.
Da wis itante kong, da itante si afodu teka tap abangi for you. Itante no mag jarusu. Dif emus apwa awijane tapu. Dana awija bangi you okisi. Maar weet je wat het rommel is van het 20 geloof? Suku ele aini oko bafu. Dat wil nemen mee. Jullie kopiëren wat jullie zien gebeuren bij de andere plaatsen. En daarom zeg ik in het 20 geloof. En de objectief mi usabi toch dat ano unume taki bepaalde fu sabi toch. Usab abrasuami abe toch. Abra bepaalde maar zij vierde schriftelijk koning. Zij gafa, zij nyambuka, zij skepi. Usab precies dat te mango mita strati na boxsite. If na streku up to is het ook jullie zaak. If we nak mi boxsite down en menen na uno is ook jullie zaak. Ik verwacht niet dat jullie ook van me moeten houden. Maar ik hou wel van jullie. Mina wa man. Mi elibi na regels. Ik leef met wetten. Ik probeer op mezelf te letten. Tewe suku eleng aini okro brafu. Solis yo bro you vinger. A winti geloof is geen standaard. Alas masa eko na you. Ino wax di des ma asem lees. Des masa eko was na you. Alas mane was asem wiri. Maar wat zie je meestal gebeuren? If a man beleer a wiri ve opa. Ta krinsting e poti. Nanga anesi wiri. Yorka pesi bijvoorbeeld. Nanga bijvoorbeeld. Kleren. Da alas masa eko was na you. Ik is asem wiri. If a pabeleer you. Tak akromanti disi. E wasi. Nanga kutaki. Vijf soort bombuba. Nanga kande bijvoorbeeld ipot manya bladjeng. Dat wan taki na akromanti dati. Na a boto dat abe waka. In a boto dat abe kong. Na a wasi dat na so akromanti dat wa wasi. Dan na so impot a watra dati. Dan mi no kan tek a watra fa akromanti dati. Dan me was alasma asem watra dati. Het werkt niet in het 20 geloof. En ik zou zeggen met take alla de bakado wo tak mi daar wo kosmi. Desma sap takwa haas. De bonuma sap taku tempo hei. De bonuma sap ook tu taki we wan bar winti herdi dat de puru skate junu. En omdat mi e sorry taki te wo du a winti disi. Te wo sreka oso fu you na wa ago. Te mo oko was a jari di you te mo ko sreka you jari. Na wa firi. Ano asmoko oso sa mi poti di Ronald. Dana asmoko oso dati mi poti di John. In a oso fu John. Na wa Yorka. Na wa bakru. Na wa takru kromati lek assistent. De ina oso fu you. Da asmoko oso dat omek trafasi. En asmoko oso dat omek na wa firi. Ma ina oso fu Patrick. A bakru san dape. Na e grandma de gweli ba bakru dati. A bakru san dape. Na a jari sago bai. A bakru da de tapa jari dati. Da a smoko oso dat ome kwa trasot fasi. Ma we lomba smoko oso paket. Maar en flow misre po smoka presi wan mi smoka presi ba. En mi no ma bakre tak mi smoka presi man en flow dus ai. So. Peep. So puntjes. Dat de mij go bij smoko oso. En wist de kulturu wenkri wa wrak nou tapu nou sak. Mine nya funu. So puntjes. Te yu streka was ma im luken jari. Im doa sa lek fa ap fiti. Daarom ik met taki. Suku ele aini oko bafu. Dat die demon legu uit sana eleng aini okro brafu. Daarom ben ik een beetje live gekomen. Daarom ben ik even live gekomen om jullie uit te leggen. Het culturele leven is niet wat jullie denken. A culturu libi op een trasot fasi van je nadering. Een naderingssysteem voor a culturu.
Ano lek fa uno e denki. Mane flow. Jongen, tempo pa Holland mo gwa koropina go wasa ede. Wan mi kiswa boskopu. Mi kiswa boskopu tak mi was mi ede. De stay wasi ede de le pikba. De stay stopa strana liba. Itrowe swit sopi ina watra. Da idoro le pikba no. Ha? De stay u doro. Bijvoorbeeld ik kies wan drink. Tak im wan popsicle. 12 uur neti. De drink wan cognac. Da i denk tak i le pikba no. Ulip de dondo sanda chere. Of i denk tak wa winti bare tapu. Dat a winti baram tapu. Da winti tak tak jongen. Yo chawan boskopu kong. Gili bisma. Dat je chara boskopu da euroko. En dan me kwa los me hoor walo winti prijs man rommel. Te je hoor wa winti prijs wansma imje ala euroko lai. En wins asma winti bigi mono diffu. Moet je God dankbaar zijn. Tak ai asmalis abu abu winti. En daarom moeten mensen kijken. Ik werk niet voor ieder. Ik werk met gevoelens. Als ik geen zin heb om een loekoe voor jou te doen, mag je geld weer komen halen. Want ik voel die negatieve energie in jou. En als je een bepaalde negatieve energie hebt, zoals iemand die me laatst genaderd heeft als een varken. Als man nader mi kwam beg, maar no saptak na mina agu. Maar mina oprechte agu, ik ga je gelijk op je plaats zetten. En daarom moet je kijken, je hebt vele mensen met boom voor winti sa e bar na de tapu. Ja, bis man nga boom boom e de winti na de tapu. Isap zede de normaal sreka, ze hebben een mentaliteitsprobleem. Isap zede des man normaal sreka, dat want dondo ego. Usap zede des man normaal sreka, dat want dondo voorbeelden abra de srefi. Usap zede de normaal sreka, de denkte de jere tak da winti de na gado. Usap zede de normaal sreka, te de jere da winti. De vierde selfie bigi mo gamang. En je ziet dat ook toch? Je ziet bepaalde opstellingen van mensen toch? Terwijl introduceer bepaalde pre. Trame hoor winti pre. In plaats de teka o amonif dengo verfi de osso. Trama e hoor winti pre. Dana sembaka planga. Zijn grandma de gwelip jeng. Ina sembaka planga dat eitang. Da wan srekas malibi. Fuyu abe morobung. Hey boy, go jump where boy. De map kollo kutak de gotrof men kan dam tapu. De oru gotrof rangu. Na dape de mabem go wasi. Te you want de wan voorbeeld figuurlijk op je man. Dat mine tak tak im apwaarde. Maar tenminste moet men iets in jou kunnen proeven. Dat I, de persoon is in staat me te helpen. Omdat ik zie dat de persoon het beter heeft dan mij. Maar vele mensen willen andere krinstje wat rat baden. Dat unuschrijf abe fanodu. Dat we kote mo ramal. Wama kos mi tak mina baka planga obiam no kisleri. Mina af kisleri. Mina rokanga libis maleri. Mina sa obia chadimi. Nanga dat me leri. Nanga dat me waka. Omdat awinti ne lei. En mi betegi des mataki ano wangado no mode. We kara moro hiwang. Mano e wana gado. A watra aben gado. A busi aben gado. A gro aben gado. Nanga lochtu aben gado. En in den gado dat me bribi. A watra gado. A busi gado. A difu santi. Nanga difu tapu. En den gado dat hij me bribi. En den gado dat ne lei. En vele mensen maken een fout. Met het idee rond te lopen. Dat ze winti hebben. En dat denken ze al dat ze geweldig zijn. Ze gaan sieraden kopen. De begin weer kromanti boei. De begin weer linga na weti stong. De begin weer linga na blauw stong. Dat tedes ma kona yu na her ede winti. Dat te was sordes ma a vorming van a winti. Fu kan sabi van a winti en manifesteren in you. Sana a gedrag a vertoning voor a winti. Willen ze dat niet horen? Ik heb al een kromanti. Ik heb al een kromanti.
Ik weet al kromati te praten. Dat is een asmago piki manja blad. Dat is je antrua. Deze asmago piki antrua. Je zijn asmaga woyo. Asma sap sofur san fu winti. Je zijn asmago bij wa lausi sani na woyo. Kan je bijvoorbeeld slabriki wiri. Asma chawa lo rommel konji you. Dat teo teigi asma tak mevrouw. Meneer. Ide nanga ede winti van familie. Deno sap niet in sana manja blad. Meneer. Ide nanga ede winti van familie. Deno sap niet in sana seiko trouw wiri. Da in boy gino. Tide nanga a winti na yu tapu. Da a vorming fu a winti. Ano so sa kromanti sa ye taki. A vorming fu a winti. Ano so a luwangu tongo sa ye taki. A vormen fu a winti, yo leer sabi a principe van je go om nanga groe wiri. En daarom zeg ik, uwan mek mi suku eleng ay ni okro brafu, dat mi doe dat tide junu me kukan sabi. Het winti geloof is niet wat jullie denken. U denken te wan campus pa nanga 100 ma, dat wan taki taki, ano spot sane doe dat pe. So kikabu, in wan day de meestreka 100 ma, omdat a watra sama poti mantene ruim op moro. A watra sama poti de bakanna. A her wiki dat alas me wasa sem watra. Tama pot wa pawinti watra. Ama sreka yu pawinti one day. Ama wasa apukufi one day. Ideng taka watra dat tep otrowe. Te watra ma kona nga apuku dati. We pot pemba baka baby oli puder alasane go bakena watra dati. Watras me waseng. Want trasma e wasa watra dati. Dan natuurlijk yo ma sreka 100 ma one day. Trama konja na mi. De nga awidja. Abonumang. Dines ma awidja alasande ma abigba. Alasande ma abigba. Evija awidja. Pemba alasani ba asma ben boei alasani. Die aksans ma om die i was fa boei. Nee, ik moest het kopen en brengen. En ik mag het morgen komen halen. Dat tama abe boei daarmee veer. Komt ik positie. Daarmee veer tak na padat srekami. Amajin wa read boei me waka. Dat me waka denk ik tak mi dan wa read boei. Omdat je mensen hebt die vaak genoeg boodschappen krijgen. Maar hoe gaan ze om daarmee? Temi wash you. Temi potwa wiriji you. I aibe tapu. Te you wasi sreka. I ayo opo. If you no be gwenchi you feyanti yo shideng. Vele mensen te de wasi. Jere des mannen. Mane flow. Me fuga jere. Da me dreta kwa mambe wa wakako na bakadoro jere mane flow. Da winti baram tapu mi kado ma vrouw. I wasi fi ai opo. En daarom ik zal loma edu langa desma. De was desma e brand desma ai. De brand desma ai. A derde oog samushi fudungru kwai ni leti. Meestal de bonumang, de kwai bonumang, le pembe de jasona wang. E kwinsan ini ai, fi ai kan tapu. Futide of tamara, e wawa make money. E wawa shi, e wawa presenteren le koning. Terwijl na ogri ei doen ang asma. Usabi toch? Na ogri. En toch heb je mensen die nog steeds trappen in bepaalde stommiteiten van een bepaalde bonumang. Die zich presenteert als God. Hij heeft altijd iets te lullen over mij. Terwijl die koude bonumang, sorry voor mijn taalgebruik, het is niet erg, door taki suitief taki. Diezelfde bonumang had beloofd dat ik niks zou hebben in het leven. Als hem op je man dat bij wins ogri Jimmy. Tak yoshi van mijn wis wasi. U begrijpt? En door die mine doe de ogri dat nangasma. Dat is maar wat go meestal pe spantori eji. Wel, if je economie iwa je respantori unafkong. De matak flow, mensen gaan niet meer bij je komen. Want je bent grof. Mi aan wagen hem zijn nog wisman. Big up je de wisman, de geheim zijn nog wisman. Maar wagen hem zijn nog wisman. Ik kom niet met je lachen. Ik doe lek mo doen een boon san jiu. Dat bakara dat me sluipen pot san in watra. Mano de model dati. Mina boy fu antama va busra mai ni fa gritoto.
Dat na mi. Mina nga ina pasi dat me waka. Mine waka nga sweri sa eris lek wan tundra. Mina ba sweri dat tap mi jari. Orakel of wan kareng. Buntingi orakel. A orakel sa ekot lukuji alasma. A waya sa esi soso ogrinasma. Ma waya neshi ogrines refi. A sweri sa bepaalde ma abjaso. A sweri si al ekeur alasma af. Ma keur a sweri sem neshi taki amasa abeng. Kewe taki a eerste woord a eerste woord voor afgekeurdheid. Na egi masa abasweri. Asweri neshi dati. Mata swere kot lukuyera sweri. Tradi. Mishitaki. Desmasa be konja. Abi bakru. Ma sweri neshi taka masren sa abe abakru. Ta sweri e keurmanja. Mi bedawa presita keur aswere keurman. Asweri ego keur ala de masa kondape. Asweri ego keur wagi fumang. Famang no bung. Ma asweri. Nooit ego na masa abeng. Asweri nego keur amang. Tak ala umas masa konda pa me klari tape jari. Asweri ne keur de mandat af. Asweri. Ibari kan asweri. Na semsa dat asweri dutu. Te wama lul mi. Tem no wan piki mi no wan piki you. Ma to wan suku eleng ay ni okro brafu. Da mo kotata mo takatori junu. En isa samedu. To usimi da konak mi. Dat is het mooie van flow. To usi flow una lop solo nak mi. Da mo soru da krante seri adi dat extra. Uno sabi. Ik ben voor niks bang, hè. Ik ben voor niks bang. Ik ben voor niks bang. Waarvoor moet ik bang zijn? Je gaat me steken met een mes, daar ben ik bang. Je gaat me schieten met een geweer, daar ben ik bang. Je gaat me kappen. Je gaat me achteraf loeren. Je gaat me opsluiten omdat je politie bent. Ik ben bang, dan moet ik bang worden. Waarvoor? 60 man ook voor me, dan moet ik bang zijn. 20 man op het wisselim, dan moet ik bang zijn. Kalibina koiru ko koirere. Kalibina koiru ko koiri. Uno yere sa waf de ma be singi. Willy bisuma uno de nota grond tapuna koiru kon koiri. Fame vergita ku kon koiri. Moet ik jullie aanwakkeren om te weten dat jullie gasten hier beneden zijn? Moet ik jullie wakkeren? Moet ik jullie een booster geven dat we allemaal hier in de wereld wandelaars zijn? Dan waarvoor moet je bang zijn? Ik loop alleen over straat. Ik heb niks te vrezen. Waarvoor moet ik bang zijn? Omdat ik de waarheid spreek. No man. No man. Al moet ik in een begraafplaats gaan slapen. Het maakt mij geen malle moer. Het maakt voor mij geen malle moer uit. Wisten jullie het niet? Al moet ik daar gaan overnachten. Het maakt voor mij geen malle moer uit er. Daar ben ik juist veilig. Maar niet tussen levende mensen. Als je te igo ina pisipesba dede kaba. Dape moro switi. Wat dape ya ogri na nga buyeye. Ma te yu de mindri libisma. O potsan in yu dringi. Ayorka sa di na Marius Rus dape. Ayorka no potsan in yu dringi. Ayorka no wish you moro wanta dedekba. As mogo chocheng. As mogo seke fa dogranga yu. Ma yorka san dape ne du nek sanga yu moro. En mo bige tegi de man say was dede. De man say was dede. Mo pikuti de tu. U den taku falk. Boy den buwang. Mo I love de man say was dede. Na bu ogrimantu. Na bu ogrimantu. Tep de du na was mi ano erg. Mi dedek ba so was mi. Ti de fu say was mamus was i dedek ba. Hey, pak me kan loper. Daarom maak ik me niet druk dat mogen zet fonds voor dede. Mogen zet sani voor die soort rommel dat die. Dat familie, die de is man oberi. Dan afber me dan jami. Zo makkelijk, zo simpel is het leven man. In het leven moeten jullie goed met elkaar leven. Dat is belangrijk. Dat is prioriteit nummer 1. Maar niet het neerhalen en denken negatief over een ander. Het werk wat wij doen als Obiaman, dat oprechte bonuman, de oprechte Obiamans.
We zijn profeten, maar we worden niet gewaardeerd. Daar ga ik even inhaken. Men haalt zoveel Afrikaners uit Ghana, uit verschillende landen, om in Suriname te komen vertonen hoe geweldig ze zijn. Laat die mensen ook op het dak gaan zitten. Tewa Afrikaner kon je instaan in batra. De me shama lek gado. We jawe batra lek buskutu tuere. Tewa Afrikaner kon. E kote schreef na ouro. Ala me era man. Lek yap yapi. Lek de no be shitak de sanat na jade sanat na original. Tede macha wan buitenlander kon insranang. Nang wan kulturu sani. Afas van de me big up a buitenlander. Isa de ka betre moro unu lek stranamang. E u stop nanga neerhalen na elkaar toe boy. E weer walo bigi japong. E denk dat tena wan op buitenland aan ons spot lepi de ma lepi moro unu stranamang. U lepi wreed. Maar zijn we kwe pora lepi funu. Una eenheid voor ala blaka nengre buba. We jarusu nou schreef tapu nanga winti. We jarusu nou schreef tapu nanga obia. Te wan buitenlander konja we lekker bellen. Te wan Afrikaner konja. Ame nyam batra we dulek nooit uno be gwet sitaki. Ma be gwet nyam batra jasranang. We dulek nooit uno be sitak tere blaka boy funu apkromanti prey. Ame trapa batra trowatra. Uno be gwet de sandati. Te u konja so uno be sitak te jaini bar nou tapu jasi insranang. Takwe nyawa pritwa herdagu. Une de sandati. Takwe kre awara bong. We brasa awara taki. Dat te wa Afrikaner konja. Dat we luka malek eigenlijk ama falak morun. E u kan lopen. U begin leer luku usrevi dat u lai na waarde toe. Maar wat het probleem is, we zoeken ele aini okobafu. Dat we halu schreef neer. Dat is het probleem dat jullie hebben in Suriname. Laten we werken aan jullie mentaliteiten. En laten we dat eer geven aan Suma Abe krachti. Mek u vertoon a krachti voor unu. Mek u chawan samen bundeling. Mek uchawa samen bundeling naar een kulturu. Maar aan neerhalen. Wama kosmi walisi. Trouwens, maar dat zou kosmi. Trouwens, asap seisa. Etashi makaseki. Isabi toch? Asap santeking. Tashi da kaseki. Akasete chucha. Da kaseki. Nou we hier van mijn kotwa ka 30 jaar die strafu. U verstaan? Zo ben ik. Ik was moederliefste thuis. En daarom was ik in jeugdboma. Ik was moederliefste thuis. Daarom was ik in Ruben Boys Rest. Ik was moederliefste thuis. Daarom was ik bij Repelieu. Ik was moederliefste thuis. Daarom moest ik elk jaar op een nieuwe school gaan. Omdat ik moederliefste thuis was. Daar heb ik zoveel hechtingen aan mijn lichaam. Maar nu ben ik een grote man geworden. Dan dien ik een voorbeeldfiguur te zijn. Wisten jullie dat niet? En mi breetak a obia kons dona bangi. Voor soris mataki, sami ben doe in mijn jeugd. Mino wan mekisma doe, het is niet goed. Het is niet goed. Maar laten we nu werken aan correctie. Ano kerki draai mi libi. Na obia draai mi libi. Na kulturu draai mi libi. Na kulturu musor mi areti pasi fa mus waka. Fa mus libi na ngasma. Maar vroeger had ik no limit. En daarom zei ik te wasma ook een strekken naar jou. Asansa im doe die asma, dat moet je doen voor de persoon. Dan ga je zien dat ik ook in de rust. Want ik ben ook in de rust gekomen na lange tijd. En ik zie dat het heeft gewerkt. Dat je libidoro grani in goson toe. En omdat ik ben de belhammer. Dat tirena de. Dat moet doe ik moeders me aan. Om ook zo kwaadaardig te zijn als mij. Nee, moet je niet doen. Je moet je kinderen juist vormen. Dat wat papa is overkomen. Proberen jullie een anders te leven. Het is niet goed. Het is niet goed. Wisten jullie dat niet? En mi anamoro buwang. Maar ik probeer mezelf te onderdrukken. Om mijn boosheid achterwege te laten. Maar ik weet dat als ik boos ben, dat ik alles in staat ben om te doen. Maar ondanks dat tel ik tot 10. En als het bij mij lukt, lukt het ook bij jullie. Ja? Dus het cultuurleven wat jullie denken. Dat het cultuurleven nou negatief is, het is niet waar. Het negatieve is hoe jij wil denken over zaken. Het negatieve is hoe jij wil neerkijken of neerkijken naar een ander toe.
Dat is het stukje van het winti geloof. Una pot flos Jimmy wat toen op betre moromi. Una compleet Judas. Want toen maar epot wat toen flos Jimmy. Jullie zijn tenminste fake. Want ik ben het openbaring. Meer taxan in het openbaar. Mine laf na wans man met tegas man baka. Mine doe asan dat mine doe alsof if you na mi kafeyanti. Atanta kia mi feyant. You know demi feyanti na mo pot wa gras watra you. Mino go de you know demi feyanti na de zogenaamde volgers voor me. Want to Judas. Want is dat om Judas desa e volg me toe. Hoe denk mi no sabi. If ma ba ai fusi suma be de you afo. Dat is mina ba ai fusi su dat ja wa Judas toe. Is dat Judas e volg me op Facebook toe. Hoe denk mi no sabi. Is dat false account Judas e lukumi op Facebook e doe ik de mening aan mij. Ik weet het ook. En daarom is mijn slogan: loop je schreefie. Heb scheid met mensen. Als mensen van je houden, neem het mee. Als ze niet van je houden, neem het mee. Hou van jezelf. Daarmee wil ik besluiten. Daarmee wil ik afsluiten. Daarmee wil ik stoppen. Ja? Het wintergeloof is een standaard systeem. Maar het is wat bij jou past. Dat dien je te doen voor mensen. Maar je moet geen dingen doen omdat je het hebt afgekeken van een ander persoon. Nee, het wintergeloof is geen kopie. Het wintergeloof is niet wat buurman aan heeft, wil je dat ook gaan aandoen. Nee, als jij een schoenmaat hebt van 20, ga geen schoenmaat aandoen van 60. Als jij een schoenmaat hebt van 50, ga geen schoenmaat aandoen van 10. Het staat je niet. Neem de juiste riem die bij jou past. Dan ga je zien dat je alles gaat bereiken in je leven. Op een zeer positieve manier. Dat is mijn slogan. Dat is mijn boodschap naar jullie toe. Hoe libi kring na gauw schreefie. De bonuman sa e tegen me. Nou zaak, mine nyan funu. De bonuman sa e wins de Jimmy. Nou zaak, mine du ogri, mine du de sansa une du. De bonuman na de vrouw zei tak negatief aromi. Ik heb kam met jullie. Ik vreet niet van jullie. Ja? Jullie die me neer willen halen. Ik heb kam met jullie. Ik eet niet van jullie. Ja? If you love me, neem ik het mee. If you don't love me, neem ik het ook mee. Dat is mijn slogan. Ik groet tot de volgende keer. Ja? Kleine protest. Suku ele aini okobafu. Dami pure kadoro me kushi sanatori dati. Ik groet. Odi. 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 Ik groet. Ja, jullie die me haten welkom, jullie die me niet haten welkom. Alla day me paki see you. Ik groet tot de volgende keer. Ja? Odi, odi. Alla day me paki see you. And I kiss me. Bakabon, adewan free. Samya poyange, mina ibibi, taki hafu mi. Di kalobi, befanya temay fususkan, brokati, nanga sosopeng, madeyo kon, sani konfani. Kalafu chai, udufu we. I love you, I can't be there. For the tower, adesso più dei sacca santa. Mami love you, senza forse dei. I love you, I straight the day. I fumianga you. Zo, ik groet. Mensen, ik groet. Ik heb het wel een beetje anders gedaan. Ik geloof in liefde. Dank je. Tot een andere keer.